Jonas van Kerkhoven, ja, 6-5 verlies met strafschoppen. Ja, dat is dan toch wel zuur, denk ik. Hè? Dat is inderdaad een hele zure. Ik denk over heel de wedstrijd gezien dat we misschien wel de beste kansen hebben gehad. We zijn eigenlijk weinig in de problemen komen, denk ik. En dan komt het op penalties, omdat we het zelf eigenlijk vergeten afmaken, denk ik. Ja, en dan is het een beetje een loterij. En dan, vorige week gaan we door met de strafschoppen. En deze week liggen we eruit. Dat zal voetbal zijn dan zeker. Je komt inderdaad 0-1 voor, niks aan de hand. 85ste minuut, ja, uit het niets eigenlijk. Hè. De eerste grote kans, meteen de gelijkmaker. Ja, ik denk het ook. De bal wordt centraal ingespeeld en dan schiet een beetje door. En dan in één keer valt die bal binnen. En dan, dat is heel zuur, want dan heb je eigenlijk zo lang voorgestaan. Zo lang gewerkt en dan 85ste minuut, ja, dat mag eigenlijk niet gebeuren. We moeten daar wel volwassener worden en dan moeten we die match gewoon dood doen. Meestal krijgen de ploegen dan een mentale dreun. En is dat te zien in de verlenging in dit geval, maar dat was niet. Hè? Jullie creëerden nog wel kansen om op voorsprong te komen. Ja, zeker. Ik denk mentaal, ik heb dat voor de match ook gezegd in een interview. Mentaal staan we heel sterk, zowel mentaal als fysiek eigenlijk. En we hebben geen ploeg dat begint te panikeren. We blijven proberen ons spel te spelen. En we weten wel, die kansen gaan er nog komen. Dus ik vind dat we dat wel heel goed opgelost hebben aan die goal. Tot slot morgen kijken naar de livestream. Tegen wie ze moeten? Ik moet werken. Dus kijken zal er niet direct in zitten. Maar ik zal toch stiekem op mijn gsm wel even volgen, denk ik. En dit kan je toch wel meenemen naar de reguliere competitie, hè? Dit niveau? Ik hoop het. Ik hoop dat we deze lijn kunnen doortrekken. Als we deze lijn kunnen doortrekken in de competitie, dan gaan we wel wat ploegen schrik aanjagen, denk ik. En wat punten kunnen pakken. Dus chapeau aan de ploeg voor deze prestaties. Zowel nu als vorige week was ook heel sterk van de ploeg. Dat we die kunnen leveren hebben. En dat moeten we inderdaad doortrekken.